Hello, girls and boys. Here we go. Oh, nou, mijn ideale school is het Bornego College. En ja, het is een best wel leuke school. Ja, nou ja, het is een leuke school omdat mevrouw Maringa die zit erop, van Nederland. Dus, heel attente vrouw. Mevrouw Storm is helemaal top. Super. Oh, toppie. En Bornego is de ideale school. Dus niet. Oh jawel, sorry. Bornego College is mijn ideale school. Omdat hier nog heel gezellig is. Ideale school vind ik als je jezelf kunt zijn en veel vrienden hebt en dat je gewoon lol kunt hebben op school. 2H. 2F. 2H. 2F. Dan maak ik nog steeds wat mijn lievelingsvak is. Geschiedenis is mijn lievelingsvak. Wiskunde is mijn lievelingsvak. Omdat ze de geschiedenis lezen, dat vind ik heel interessant. Daar kan ook voldoende op. Oh, dat is mijn beste vak. Handarbeid is mijn lievelingsvak omdat je daar gewoon lekker met je handen bezig kunt zijn en niet hoeft te studeren.